Ode aan lijn 25. 1. Het is zomer en de rails liggen leeg in de straten. Draden van Ariadne, waarlangs je jarenlang dit doolhof inkwam of uitging. Geschiedenis nu, geschreven in bochten en wissels, dode lijn tot ver in het oosten, maar later weer levensader naar de horizon. Azuur boven de Amstel, een zwembad, een stad die daar ineens opnieuw kind was. Zie je de wagens in filigraan nog altijd doorheen gaan, hun metamorfosen, eerst hoekig en blauw, daarna ronder, toen stofzuigers vol chroom, gevolgd door ferryboten op verborgen wielen. Over groene tapijten naar een glooiende diepte van asfalt en een straat nauw als een kamer, vlak voor het eindpunt, taluut met wachthuisjes. Merklin bijna, speelgoed van woensdagmiddagen, vervlogen in regen en wind. Spooktram ten slotte, op het laatste uur van de dag, even eenzaam als alle lanen en pleinen, vlakte en ravijnen, waar hij niet anders kon dan onvergetelijk zoek raken in het donker.